Het was een bezoekersdag waarbij we mensen uit ons netwerk op Aruba kennis hebben laten nemen met een project waar we mee samenwerken. En dat is de firma Kite Power. Dat is een start-up verbonden aan Defensie die van windenergie maakt op basis van een grote vlieger. Dit is een pilotproject in samenwerking met Defensie. Dus een eerste oefening voor ons. Normaal testen wij natuurlijk in Nederland. Dus de eerste keer dat wij zover zijn. En we zijn heel blij dat Aruba ons zo welkom ontvangen heeft. En we zijn nu nog een beetje in een testfase. We zijn lang gekomen. We zijn een spin-off van de Technische Universiteit in Delft. En we zijn nu in de laatste testen bezig om hier een commercieel product van te maken. Het systeem werkt als volgt. We hebben een vlieger en die trekt aan een touwtje. Die vlieger die figuren van 8. Die gaat dus heel hard trekken aan het touw. De touw zit aan een container vast, waaraan een lier in zit. En door die trekkracht kunnen we de lier uitdraaien. Dus gaat de liertrommel draaien. En die draaiende beweging zetten we om in elektriciteit met behulp van een generator. Deze vlieger is ontworpen voor 100 kilowatt aan energie en output. En dat is ongeveer gelijk aan 150 Nederlandse huishoudens. Ik zou het eigenlijk niet weten. Ik had eigenlijk op moeten zoeken hoeveel Arubaanse huishoudens dat zouden moeten zijn. De idee is, we gaan nu voor een tijdelijke test hier. Dus we pakken dadelijk alles weer in en we gaan terug naar Nederland. Maar wij hopen natuurlijk dat wij zo snel mogelijk terug kunnen komen op jullie mooie winderige eiland. Om hier duurzame energie te produceren. We hebben wel een verbinding met de windmolens die hier achter mij staan. Een van onze investeerders, hij is helaas overleden begin van het jaar, Henk Hutting. Hij is een van de redenen waarom dat deze windmolens hier staan achter ons. En het is natuurlijk heel mooi dat wij op dit moment op zijn windpark eigenlijk, tussen aanhalingstekens, nu met onze vlieger mogen vliegen. En als soort hommage aan hem hebben wij ook zijn portret afgebeeld op onze vlieger. Wij hopen ergens volgend jaar een eerste commerciële pilot te kunnen starten. En dan denk ik misschien het jaar daarna, of misschien de eerste pilot al hier, dat zou helemaal mooi zijn. Een oproep aan alle mensen die hier aanwezig zijn vandaag, aan de lokale autoriteiten om ons te steunen om dit mogelijk te maken. En om een impact te maken voor een meer duurzame wereld.